Vrienden, jullie zien het? Ja, dit. Hé, hey, is dit even de haven van Volendam? Ja, oh, is dit Volendam, ja of nee? Ja, zeker. En kijk hier. Oh, is dat even Jan Smit, ja of nee? Ja, ik dacht als ik dan toch jou ergens mag staan, dan op deze unieke plek. Dit is een unieke plek, beste vrienden. Ja. Jan, vertel aan de volgers waarom dit nou een unieke plek is. Ik stond hier in 1998. Hey, 1998, vrienden. Als klein jongetje met Harry op deze plek. Kijk, hier, op deze stijger. Oh, hier. Kijk, jij loopt even mee, want het moet wel op dezelfde plek. Ja, op dezelfde plek gaan en we toen, staan. Hier, op deze stijger, let op. Dat was vlak voor het WK. Guus Hiddink was de bondscoach. Wim Jonk, onze trainer, speelde toen nog in het Nederlands elftal. En toen zong ik het Wilhelmus. Kijk. En dat was zo met de haven op de achtergrond. Hier hebben we gestaan, vrienden. En ik dacht, Harry, misschien is het leuk om dat met jou... Oh, nou, om het nog een keer opnieuw te doen. Je mag voor mij de Wilhelmus zingen. Ook, je mooi kan. Voor een dam zingen natuurlijk. Nou ja, maar ik mag alles zingen. Ik bedoel, elke Jan Smit hit mag voor mij ook. Kan ik op dit knopje? Ik zing altijd als de nacht verdwijnt. Ja, dat vind ik ook zo'n godvergeten lekker nummer. Dat zeg je ook vaak. Ik hoor het best wel vaak op Facebook. Ja, maar niet op de Facebook doen. Het is ook een godvergeten lekker nummer. Jij vindt het natuurlijk te veel een feestnummer. Jij vindt het te weinig muziek. Ik zing het ook best vaak. Vier keer in de week. Dus misschien dat ik het vaak gehoord heb. Vier keer in de week. Ja, precies. Ja, nee, dat doen we die niet. Nee, maar zou ik gewoon een stukje mooi Volendam doen dan? Ja, die gaan we sowieso doen. Maar ik wil ook even hebben, dan nog even over... Die lange carrière van jou. Oh. Moet dat zo dichtbij? Moet dat zo dichtbij? Nou, zo dichtbij niet, Jan. Maar ja, ik heb er 25 jaar op zitten. Nou. Hij heeft er 25 jaar op zitten, vrienden. Kun je het je voorstellen? Jan Smit. En die kennen we nu al zo lang. En je denkt, die gozer die moet ongeveer 60 jaar oud zijn. Maar dat is niet zo. Nee, 35 ben ik. Hij is pas 35. En hoeveel hits heb je al achter de rug? Ja... Ja, noem dus een aantal. Moet ik een aantal noemen? Ja, gewoon hoeveel? Nou ja, hoeveel hits? Ik heb wel een stuk of 15. 15 grote hits heeft hij al gehad. Heel bescheiden, ja. Ja, heel bescheiden. En dan heeft hij concerten gegeven in weet ik veel, in Ahoy en zoek het uit en waar allemaal. Ja. Ja. En grote programma's gepresenteerd en nu weer beste zangers en gaan ze maar door. Dat is dus allemaal leuk, maar uiteindelijk, Harry, ben ik natuurlijk meer van voetbal. Dus kun je nagaan? Ik heb het over mijn carrière, maar ik ben al 25 jaar ben ik een fan, een aanbidder van zeker van de regenjas. Jij hebt mij vroeger, voor de mensen die dat niet weten, een op maat gemaakte kinderregenjas gegeven. Ja. Die heb ik nog steeds. Ja, die kreeg je toen je hier gezongen hebt, op deze plek. Ik heb daar hele warme gevoelens aan over. Toen kreeg je een oranje regenjas van mij. Een klein, en die heb je nog steeds? Ja, die heb ik nog steeds. Want die kan mijn zoon over een jaartje of twee aan. Ja. Dus ja, dat was toen uniek. Ik werd in die tijd, was ik natuurlijk klein jongetje en toen zong ik over mijn oma en dat was niet voor iedereen zo cool en niet iedereen begreep daar iets van. Nee. Dus ik werd ook vaak nageroepen. Ja. Totdat ik van Harry Vermeegen, die nog een jaar daarvoor hier met Ronaldo over de dijk liep, een oranje regenjas kreeg en toen pas, toen hoorde ik erbij, Harry, toen was ik het mannetje. Dat heb ik aan jou te danken. Nou, is dat even cool zeg. Echt waar. Hey. Maar jongens, we zien het wel. Jan, vertel even over je ogen. Want Kijk, goed kijken, ja. Ik ben net operatie drie dagen geleden geopereerd aan mijn ogen. Ik ben scheel geboren vroeger. Daar ben ik inmiddels twee keer aan geopereerd. Ja. En nu staan ze weer recht. Als ik goed rechtdoor kijk. Maar het is nog een beetje je rood. Je ziet mij niet dubbel, hoop ik. Ik zie jou niet dubbel. Oh, gelukkig maar. Nou ja, weet ik. Maar het gaat goed. Gaat goed? Ja. Gaat beter. Gaat beter. Volgende week ben ik er vanaf. Volgende week is hij ermee klaar. Nou goed, en jij hebt ook nog die muren, die heb jij ook nog Volendam gehaald. Nou ja, ik heb Robert wel een paar keer gebeld inderdaad. Oh, zie je dat? Dat hebben wij gedaan hoor, dat hebben wij geregeld. Ja. 35 aanbiedingen, ja. Binnen en buitenland. Oh, kun je nagaan. Maar uiteindelijk... Heeft hij toch weer voor hier gekomen? Nou ja, kijk, ik hoef niet zo... Kijk, als ik gewoon uit beeld ga... Ja? Robert, die kent dit plaatje ook. En dan kun je natuurlijk in Leeuwarden, dat heb je ook... Als je van Volendam houdt en je Marum, bent een Volendammer... Ja, waar hij allemaal gezeten heeft. Ja, dan willen ze je niet weg. Uiteindelijk is dit natuurlijk gewoon het Walhalla. Ja, Volendam. Nou, dan gaan we zingen. Ja? Zal ik hem... Mooi Volendam. Ja, ik begin met het coupletje. Ja, ik weet niet of ik mee moet doen. Want ja, bij de refrein. Maar ik begin... Oh ja, graag. Oud café daar op de hoek. Staat een meisje in een spijkerbroek. Toeristen zien de klederdracht haast nooit meer.
Oh, is dat mooi, jongens. Ja? Ja, ga door, Jan. In de winkels liggen tot hun spijt bepaalde dingen uit die andere tijd. Waarvoor ze blijven komen keer op keer. Nou, jongens, is dit cool? Alleen de haven behoudt zijn oude glans en ademt nog de sfeer. En deze zin is binnenkort verleden tijd. Ja. De voetbalclub verspeelt zijn kans steeds weer. En dan komt hij. 1, 2, 3, 4. Mooi Volendam. Met je zee tot aan de horizon. En de vissers die voor dag en dauw uitvaren gaan. Oh, wat mooi. Mooi Volendam. De tijd springt slordig met je om. Toch blijft de vissersgeest altijd bestaan. Nou. Toch zal het oude nooit helemaal vergaan. Nou, Jan. Ik heb nou kippenvel van mijn kruin tot meteen. Ik ook. Ik bedoel, dit is... En voor koeler gaat het niet worden in het leven, beste vrienden. Jan, zeg al mijn volgers maar gedag. Ja, lieve mensen, bedankt voor het kijken. En blijf Harry vooral volgen. Ik doe het ook elke dag. Het is alle dagen weer feest. Je weet nooit wat je krijgt. Kijk. Maar dat maakt het zo leuk, Harry. Hey jongens, dag. Doei, doei.